Als ik één frikandel gewoon had, dan had ik al meer dan genoeg. Dus, nee, en ik weet welke ze van maken worden en wat ze wij komen, dus ik bedank. Maar er niks minder gezellig om. 19 stuks in een uur tijd zijn toch best wel veel. Ja, die 20 dat lukt net niet, maar de 19 dat zit wel hoog, maar het lukt nog net. We zijn inmiddels 23 minuten onderweg. Hoeveel zitten erin? 16. Is het nog wat volgehouden dan? Ja, best. En nu nog een uur, meer dan een uur binnenhouden. Ja, dat lukt wel. Denk ik. En wat is nou de ultieme tip? Aan het begin wat snel eten, zodat je dan een stuk of 10 op hebt. En daarna steeds even wat rustiger eten. En dan heb je hem in principe wel. Hoe gaat het tot nu toe? Ja, gaat fantastisch. Valt ze zwaar of valt mee? Ja, valt wel mee. Ik denk dat het echt wel haalbaar is om 15 te halen. Misschien gaan we voor de 20. Ja, slecht. Want? Te veel frikandellen. Ik sta er versteld van dat hij er 18 op kan als 12-jarige. Vind je het zelf niet vreemd? Zoveel? Nee. Het zit hem in de familie, want jullie kunnen blijkbaar goed frikandel eten. Ja, blijkbaar wel. Ja, gewoon lekker eten. Kijk, ik denk niet dat ik nog een frikandel in mijn leven ga eten hierna.